Hallo kijkers van Voltaire Machine 90 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Borderlands 1. Ik weet, ik heb de vorige keer gezegd dat Borderlands 1 er voor mij op zat. Maar opeens na de credits, gisteren zag ik opeens na de credits, dat er opeens een nieuwe missie stond. Namelijk Vault Key. Bring the Vault Key to Tennis. Dus dat gaan we dan ook zeker doen. Trouwens, voor de mensen die de vorige aflevering niet hebben gezien, we hebben, of nou ja, ik niet, maar de kluis is opengemaakt. En er kwam een groot monster uit en dat monster heb ik verslagen. Dat is eigenlijk, dat was het eigenlijk, dat is eigenlijk gebeurd. Dat is er gewoon eigenlijk gebeurd. Meer niet. En ik zeg wel alsof het heel weinig is. Maar het was best wel veel wat er gebeurd was. En waar moeten we naartoe? Altair Ruscommons West. Ja, dat betekent dat we in deze aflevering nogal veel gaan reizen. Want we moeten hier nog een beetje flink doorheen. En als we hier in één aflevering trouwens mooi doorheen kunnen komen, dan zit denk ik hopelijk, nou ja, hopelijk, ik hoop het niet echt, maar dan zit denk ik Borderlands 1 er toch echt op. Behalve de DLC's, want die komen ook nog. If you still have the vault key, please bring it to me. I will do my best to make it worth your while. It won't work again for hundreds of years, but I must ensure the key does not fall into the wrong hand. Oké, zal ik doen. Ik ben al onderweg. Maar in ieder geval, dan gaan we eventjes naar haar toe. En ik weet dan ongeveer waar ze is, want dan moet ik precies dezelfde weg. Als ik helemaal gelopen heb, moet ik gewoon terug. Maar jongens, dat is best wel wat. Want de weg, die we eigenlijk niet hier naartoe hebben gemaakt, die zit in 5, 6, 7 afleveringen. En nu moeten we de weg terug in zeg maar 1 aflevering doen. Nou ja, we moeten het niet in 1 aflevering doen. Maar het zou wel mooi zijn. Maar ik bedoel, het is natuurlijk niet leuk als we 20 afleveringen voor, of 7 afleveringen weer om één missie. Dat is overdreven. Dus ja, we gaan ondertussen even richting daar. Ik weet trouwens allemaal niet wat er maar achter mij gebeurt en dat boeit allemaal niet. We lopen gewoon even in één keer door. Misschien dat we hiermee sneller kunnen rennen. Met deze wapen. Oh ja, we moeten straks ook nog dat hele tempel door. Dat is ook echt een probleem. Nou ja, we zijn wel bijna hier weer doorheen. Vorige keer kostte het mij een kwartier om hier doorheen te komen. En dan bedoel ik gisteren. En nu zijn we er al binnen nog niet eens 3 minuten doorheen. Nou ja, we zijn er ook nog niet helemaal doorheen. Nog een klein stukje. Maar je snapt mijn punt. Hopelijk. Jullie snappen mijn punt, hopelijk. De terugweg gaat altijd een stuk sneller. Omdat je weet hoe het gebied eruit ziet, je weet de weg. Ja. Dus ik hoop dat dit ook een stuk sneller gaat. Hoppakee, doorrennen. En dan zit daar ergens dat travel point en dan gaan we mooi travelen. En jongens, ja, ik ga zometeen nog wel even traden, want ik heb ook nog wat wapens gekregen. Ik weet niet of die wapens goed zijn of zo. Dat weet ik nou weer net niet. Maar stel je voor eens dat ze goed zijn, dan moet ik ze zeker traden. Maar dat doen we niet hier, want hier is het gevaarlijk. Op terug naar de Descent. Dat is volgens mij die Alien Temple, die Guardian Temple. Daar moeten we ook even helemaal doorheen. Maar dus, jongens, deze aflevering zal echt meer een reisaflevering wezen. En waarschijnlijk ook de laatste aflevering van Borderlands 1. En dan bedoel ik zonder de DLC's, hè? Want de DLC's die komen er nog aan. Wees maar gerust te houden. De DLC's die komen eraan. Zo gauw deze Borderlands afgelopen is, komen de DLC's eraan. Oh, hey, dat gaat goed. We zijn opeens helemaal verder. Dat gaat goed. Zo mag het wezen. Alleen het irritante nu van deze tempel is dat we echt heel veel moeten parcouren om naar boven te komen. En ik ben niet zo goed in parcouren. Oh, ja, wapens neem maar even mee hier. Oké, op deze kist. En dan komen we er nog steeds niet. Kom op, zeg. Hoe hadden ze anders verwacht dat ik hierop zou komen?
Ik zou niet weten hoe we hierop zouden moeten komen. Hop. Hoe kom ik hier naar boven? Dat is niet de juiste weg. Ik zou niet weten wat de juiste weg dan is. Kom ik hierboven? Dit is ook echt de enige plek waar ik nog naar boven moet. En ik kom er niet boven. Misschien dat ik gewoon iets verkeerds doe, hoor. Dat zou ook heel makkelijk kunnen. Maar ik bedoel, deze kist die zou me toch naar boven moeten brengen eigenlijk. Ja, niet als een lift, maar jullie begrijpen waarschijnlijk wel wat ik bedoel. Oké, dan begrijp ik even niet hoe we hierboven gaan komen. Want er is niet echt een weg naar boven op dit moment dan. Als ik hier niet naar boven kan. Hoe moet ik dan naar boven, jongens? Zeg het me. Misschien is er een andere weg. Of willen ze echt dat ik ga fast travelen? Zo ja? Ja, dan zal het wel moeten. Gewoon, maar ik wil niet fast travelen. Huh. Jongens, als we hier niet op kunnen komen, dan zullen we wel moeten fast travelen. Maar dan heel snel, hè? Welk gebied zat er dan daar? Welk gebied zat er dan daar? En wat hebben we hier geselecteerd? Shots fired per burst. Of kunnen we hier langs? Ik weet niet wat dit is, maar je kan hier blijkbaar langs. Ja, en dan? Jongens, ik denk dat ik gewoon naar het vorige gebied ga en dan zullen we moeten fast travelen, want dit wordt echt helemaal niks. En misschien dat we kunnen fast travelen naar dit gebied. En dat we dan daarboven staan. Moeten we wel weer helemaal lopen, dat hele stuk. Jongens, dit wordt dus echt een reisaflevering, zoals jullie zien. Want ja, ik kan daar niet boven komen. Kom op, hou op met mij te beschieten, jongens. Dit is toch niet meer grappig. Ik kan een gebied al die opkomen. Bedankt dat die deur open gaat. Ja, dank u wel. Hoppakee. God, en dan zou ik weer door. Zeg niet dat ik dat hele stuk opnieuw moet lopen. Ja hoor. Breng het ding terug, het zal je heel veel. Het zal je waard maken. Ja, dat mag ook wel. We zijn al 8 minuten bezig. En we zijn nog niet eens voorbij het tweede gebied. Nou ja, we gaan dit gewoon rustig doen. En we kunnen het. Laat ik het zo zeggen, want als je zegt tegen jezelf dat je niet kan, dan wordt het echt helemaal niks. En toch blijf je het doen, hè. Toch blijf je het doen. Nou, dan moeten we zometeen travelen. En dan vanaf daar was een fast travel point. En dan gaan we vanaf daar wel even fast travelen. Naar dit gebied. En hopelijk zijn we daar dan boven. Boven op dat gebied. Oké. Okay. Ik denk dat ik eerst even ga traden. Dat is misschien nog een stuk leuker. 62. Ja, dat is echt slecht. 43 keer 8. Ik heb een shotgun van
49 keer 12. Ja, dacht het ook. Deze. Ja, die is ook gewoon slecht. En deze, ik gebruik geen van die dingen. Deze houden we wel even. Oké, nou dan gaan we nu fast travelen naar de descent. De descent. De vault. Tartus. De descent. Waar staat die? Fire, Gakuli. Bell Headland. Rust Commons West. Rust Commons East. De Salt Flats. De Backdoor. Crimson Fastness. Crimson Enclave. To Descent. Jongens, ik fast travel niet graag, maar als we daar niet naar boven kunnen, dan zal het wel moeten. Trouwens, dan zie je die ook nog een keertje echt fast travel in deze game. Want ik heb het nog nooit echt gebruikt. Omdat ik ook niet van fast travel hou. Ik hou meer van echt reizen. Oké, nou dan gaan we nu naar de Salt Flatlands. Want, jongens, ik zou wel hebben moeten dit gedaan hebben, want... Oh, wat leuk. Oké. Jongens, ja, dit had wel moeten, want... Ik kon echt geen andere manier bedenken. Volgens mij was er ook geen andere manier. Hoe je eigenlijk nou daarboven zou moeten komen. Dan moet ik boven... bij die stenen parcours. Want ik bedoel, hij sprong steeds tegen het stenen ding aan. En er was ook geen andere manier hoe je er naar boven kon. Als het wel kon, spijt het me zeer erg. Maar dan had ik het niet gezien. Dan heb ik het gewoon niet gezien. Plus dan hebben jullie een keer fast travel gezien. Waar ik op zich niet eens wou. Ik wou helemaal niet fast travel. Ik hou niet van fast travel. Je doet het niet zo graag in games. Omdat je dan niks beleeft. Ja, laadscherm. Dus dat wat ook heel leuk is. Maar... ja. Ik hoop dat jullie mijn punt snappen. Nou, we lopen gewoon maar even door. En dan, ja, dan zien we vanzelf wel... of we er snel genoeg komen. Ik weet, volgens mij is er nog maar één gebied. En als we daar doorheen travelen, dan is het alweer... Rust Commons West. Dit gebied en dan Rust Commons West volgens mij al. En zo niet? Ja, dan is het nog wel heel even reizen. Wat is dit trouwens? Wat is dit? Oh. Oké, ik weet niet waar dit naartoe gaat, maar... ja, het gaat ergens naartoe. The Devil's Footstool. Oké. Nou, er zal waarschijnlijk wel een reden zijn geweest waarom we daar niet naartoe gaan. Dus misschien dat dat gewoon een extra gebied is. Of zo. Ik ga daar niet naartoe. Ik ga daar niet naartoe. Want als de game al niet zegt van we daar naartoe moeten. Misschien is dat gewoon een extra gebied. Bijvoorbeeld, waar hadden we dat ook? In Batman Arkham Asylum hadden we dat ook. Toen kon je allemaal gebouwtjes in en zo. Maar de game zei niet dat je daar naartoe moest. Dus ja, misschien dat het gewoon extra is. Of dat er gewoon wat mooie spullen te vinden zijn. En dat maakt me niet zoveel uit. Ik heb mooie spullen zat. In ieder geval, wij moeten allereerst even terug naar Rust Commons West. En dat is hopelijk nog maar een klein stukje. Want ik vind het allemaal heel leuk en aardig. Maar ik wil wel weten wat ze mij wil geven. Want ze zei, ik zal het je waard maken. Nou, dan wil ik wel weten wat jij vindt dat het me waard maakt. Oh, dan moeten we nog door Rust Commons East ook.
Ja, dat zal nog wel even duren. Dat zal nog wel even duren. Ja, dan moeten we... Ah, gelukkig ken ik deze plek gewoon op een duimpje. Dus dit is geen enkel probleem. Dit gebied kan ik wel. Welk level zijn jullie trouwens? Level 28. Nou, wat een zwakke beestjes. Wat nu het vooral leukste is, als je nu teruggaat naar de Badlands, dat is leuk. Dat is echt super leuk. Als je namelijk nu teruggaat naar de Badlands, ze zijn allemaal level 3 of level 7, maar jij bent level 35. Dus vroeger kon je ze echt niet aan, maar nu jaag je ze gewoon in één keer op. Met één kogel, nou ja, dat is misschien ook wat overdreven. Maar met één of twee kogels heb je ze al dood. Tenminste die nummer... Die level 3 gastjes. Zeker weten van wel. Nou, het is nog een klein stukje. Ik had trouwens niet verwacht dat ik dit ooit zou terugzien. Rush Commons East. Ik had het serieus niet verwacht. Ik zag wat. Ik weet alleen niet wat ik zag. Maar ik zag wat. Ach, het zal wel niks zijn geweest. Het zal wel niks zijn geweest. Nou, die kant op. Rust Commons West, eindelijk. We zijn er. Want ik wil weten wat jij vindt dat jij mij... dat het waard is. Ik wil dat gewoon even heel graag weten. Patricia Tandis, wat vind jij... dat het waard is... om even die sleutel bij jou in te leveren? We zullen het zo zien. Ja, catch a ride. Oh, hoppakee. Die auto's is toch een van de beste dingen die ik tot nu toe in Borderlands heb uitgevonden. Heb gevonden. Echt, die auto's zijn gewoon geweldig. Oké, nou, en dan is het nog heel even hier een rondje omrennen. En dan zijn we bij Patricia Tannis. En wat er dan gebeurt, dat weet ik niet. Dat kan ik gewoon niet zeggen. Maar ik heb deze game nog nooit gespeeld. Ja, ook al heb ik de game al uit. Maar dat maakt niet uit. Tenminste, heb ik de game uit. Ah, daar is het huisje van Patricia Tannis. En als we dat dan even die sleutel inleveren, dan zei ze dat ze het ons waard ging maken. Dus, oké, wat vind jij het ons waard dan? Nee, ik heb het sleuteltje voor jou. Oké, thank you for bringing me this to... Jongens, hebben we pauze als jullie leven. Oké, en dan? Let's hope you're more useful than the last one I hired. En dan? Dan hebben we geen missies meer. Dus jongens, ik denk dat het er nu echt op zit. We hebben dit gecomplete. En de credits, ja, die hebben we al gehad. Dus ja... Volgens mij zit het er echt op. Oké, jongens. Dan denk ik dat ik hier de aflevering ga afsluiten. Maar ook echt de laatste aflevering van Borderlands 1. Tenminste, het spel zelf. Het verhaal zelf. Maar de DLC's, die start ik morgen natuurlijk met de eerste DLC. Er zijn er volgens mij vier DLC's. Maar dat gaan we in ieder geval allemaal doen. Kijk eens, voor nu heb ik nog maar één te zeggen. Dus kijk eens, we hebben een duimpje omhoog. Help je mij mee, help het kanaal mee. Abonneer als jullie nog niet zeggen wanneer. En dan zie ik jullie morgen terug als we de DLC gaan doen. En dat zien jullie morgen. Want nu heb ik nog maar één te zeggen. En dat is... Doei!